is een soort totempaal. En daar heb ik, 30 jaar geleden heb ik hem gemaakt op de sociale academie toen nog. Hij is van hout en ik dacht van, ik vind het wel een mooi voorwerp om nu eens in de klei te maken. Ik ken ook nog dat ik hem later, dat ik weer het bovenop zet. Dus dat is ook eventueel met maar dan krijg je hem uitbreiden nog oneindig. Nou, het lijkt me gewoon leuk om dat gewoon de klei te gebruiken, zeg maar. Omdat het weer een heel ander materiaal is. Omdat ze toch, de pool helemaal weer op een eigen manier opboet. Qua materiaal voor de uitdaging. Ja, dat klopt. Iedereen is een individueel mens en iedereen maakt zijn eigen ding. Iedereen heeft een andere kijk op beelden, op schalen, op vormgeving. Iedereen gaat gewoon zelf van beginner, mensen die nog nooit wat gedaan hebben met klei, tot gevorderden die al heel goed weten wat ze willen. En zo maakt ieder zijn eigen beelden, abstract of figuratief. Dat ligt aan de persoon. De een wil abstract werken, de ander wil heel erg figuratief werken. Het is gewoon een heel individuele manier van kijken en willen. Het ene is niet moeilijker dan het ander. Het gaat om technieken en wat jij in je hoofd zet, dat zet je neer. En de een denkt abstract en die denkt in abstracte vorm. En de ander die denkt veel meer figuratief. Is het eigenlijk even moeilijk, want het gaat eigenlijk meer om de materie om daarmee te kunnen werken. Het zal nog even wennen zijn, hè? Heb je hier al meer ervaring met of nog niet? Nog helemaal niet. Dus het is voor de eerste keer. Vandaag begon. Ja, tot nog toe vind ik het heel leuk. Ja? Ja, goed. Ik wil deze cursussen doen en daar nog even de glascursus en ook even de beeldhouwcursus. Dus kijken wat ik echt leuk vind. Ik ben net gepensioneerd. Ik ben altijd in de IT-sector werkzaam geweest. Dus dat is een heel lang verhaal. Hè? Ja, dat had ik me voorgenomen. Om op een of andere manier toch deze invulling te geven. Dit moet een terracotta krijgen weer. Dus dat moet goed op zijn been staan. Dan, van hoe probeer ik dat dan op te bouwen zo, hè? Als mensen voor het eerst binnenkomen, net Henk die is ook voor het eerst binnengekomen. En heb je al wat met klei gedaan, dan praten we eventjes. En als dat niet zo is, dan stel ik een basisopdracht voor, waar je even de manier van werken met klei leert kennen. En straks ook de toepassing van kleur. En dan kan hij nog zeggen, ik doe het wel of niet. En hij zegt ja, dus dat is leuk, want dan weet ik ook waar hij mee bezig is en dan kan ik hem beter volgen straks. Dus dat is juist heel fijn. Ik steun waar om gevraagd wordt. Nieuwe uitdaging, eigenlijk komen ze daar zelf mee. En ik kan wel af en toe dingen aangeven, waar zit je mee of zo. Maar over het algemeen, mensen die al jaren zitten, die weten wat ze willen. Maar vragen wel technisch of het is of zo wel of niet kan. Dus daar ben ik dan weer voor. Anders zouden ze thuis aan de keukentafel kunnen blijven werken, maar dan kom je niet verder. Samen ook in een groep werken is natuurlijk heel fijn, want je leert van elkaar. Heel veel. Het is wel gat, hè? Het is in een gat. Dus het gaat dus staan. Want ik wou dus een echte karoei van maken. Klopt, met een slang. Het is helemaal... Ja.